Kinderen werd probleem binnen, namelijk bij de oproep. Het even nou serieus. En wij snappen ook echt wat die de Rutte-stem is eigenlijk. Maar we vinden het wel mooi, dat wel, want ik moet hier nog goed voor u staan. Van passie, alles is van passie inderdaad. Hey, maar oh ja, ik ben er serieus op zoek naar een mooie Friese boer. Maar ik, boer, ja, iedereen van Friese boer, iedereen denk ik, een Fries verhaal en zo. Ja, en wij moeten hier nou echt mooi aan het scootjes doen. Maar wat zeg je? Scootsie. Nou, dat is dialect anders. Dialect Gastelaan. En je wist dat het trouwens heel mooi is, maar de Gastelaan Express. En dat is leuk. Ja, echt top. Maar wij willen graag even een Nederlandse gast die heel graag wil bellen bij mooi. Maar hij is net niet goed. Hij is aan het oude. Maar wacht op dat volgende filmpje, dan interesseren wij u naar je gast.